Lesson 4, Comparing Older and Younger Children, Part 1. Nu wel we mal twee groepen Kenia beetje vergelijken. De 9, 10 en 11 jaar en de 12, 13 en 14. Dit is bloos durchschnittlich. Dat is niet helemaal ganz correct. Manchmal kan 1 jaar, dat is waar het maar dit is wat we als kerkleiders en leiders met het klaarste weten van onze Kenia en als ouderen. Zo, dat eerste ding is dit. Ik wil, eerst van de charpel jet. Hoe zijn de charpers ingesteld? Dat wil ik het eerste klaar hebben. De jongere groep, die was ziemlich zacht. Maar die hebben hart zoveel energie in zich. Die kennen over toben. En die zijn nu rijtums. Die kennen nu zo'n kleine dingen doen als molen en schrijven. En dat zit kraakt. Recht terechtgesteld. Die kennen de hand zeer fijn met dat tevredenstellen. Die zijn nu in het gans gezondste tijd in het leven. Wanneer je 12 bent, dan best wel even humpel even. Dan wordt het al bloos zwakker. Dat is interessant, niet? Die hebben gans het meeste energie in deze tijd. Die kunnen het längste kennen zij ranen in het leven. Dat is de tijd. Want ze moest je hart of zo. Ik weet nog als Donovan. Dat wie krijgt een jongen dit Ella. En dan wordt hij bij de school zich bloos teruggetopt. En dan hadden ze nog verzet. En dan hadden ze nog games gespeeld. En dan kwam hij naar huis. En we moesten meest wat doen met deze jongen. Als die kon goed stil zetten op de stoel, dat draaide al aan. Want op hem dash eend, we wat even plein wie allemaal bezien schief. Dem zien, schmaand dat hangt even de zee met kruimels erbij. Dat we bloos allemaal bij klas bij dem. En zoveel meer we daarvan reden, zoveel krasje wordt het. Dat helpt nog niet. Maar ik wist dat, die andere 3 kinderen, die legden al te lezen. Wel, wat bracht een kind wat te lezen had? Hij bracht een kleine stoel in de aak met een lamp in de kop en een boek in de hand. En dan kunnen ze lezen. Ganz kleine aak. Maar niet een jong, die moest zo'n cykeltje hebben wat pas 1 rad had. En dan moest hij freehand boven balancen. Dat wie aan het kleine zaken, ik kan dat goed doen. Tegen voren dan. Dat zagen zij vragelijk al op. Schafft allemaal. Nu, als hij al een jugendleider, maar hij bracht nog maar veel ruim. Nu weer we bij een camp toen families komen op Weihnachten. En dan zet hij daar een voorstel. Zaten zich de voet op, dat is niet één jaar even alleen, maar het op 2 rijden, dan voort op 2 rijden. Dan zijn er 2 mensen die wel hier naar reis hebben, en we willen met voor. Ja, sure. Een heb je dat zegt de bus, maar nu ga je niks ram te regelen. Dat regelen wat alle familien doen worden hier. En dan becht hij even reg en dan voert hij alle weer ram. Geen andere aan de familie kan ze dat doen. En Laura en ik kijken ons volken aan en wanneer de woe wordt dit jong nog wel oplanden. Maar die hebben meer mensen in Jezus geleid als één van de andere kinderen. Because hij kan van alle dit een bijspel maken. Krijgt ze zij als hij het deed. En hij had allemaal samen had hij wijsheid wat een beetje wieder je kan zien dat lijkt. En we zijn er zo, God brukt hem. Zo nu, als hij een jugendleider, er zijn 300 jonge mensen, en hij weet zich rein gans met dat. Wenn God die heeft hem die God geeft. Ja? En wanneer een jonge mens is wat niet met de ouderen de lijn komt, dan is hij er voet erbij. En dan krijgt de ouderen al aan en zegt, wel, we moeten door zaten spazieren. Zodat we kunnen weten wat we top kunnen doen, dat dit wordt schaffen. Zo, wat brukt het? En voorken dan weer ik een beetje verdrietig. Ik weet nog, hij was zo'n 5 jaar jong. En hij wil allemaal bij wanneer we juist hadden, we allemaal bij de vreemdste mensen zetten. Wel, geen vreemde mensen het zijn met maaltje persoon. Het schmaan vaart am kleid. Zo, we moesten meest een beetje wat regelen hier. Zo, dan zeg ik Donovan, wel we een beetje wat terugstellen. Van nu aan, wanneer we juist hebben, was je never die in sloten woede wordt zetten, maar de Zweeds voor zetten ook. Dan wil ik haar zoals de kraak bezit mee zetten, maar dan wordt allemaal zo lotus van doe dat in scheiden haast. Want jij dat weten, dat doe je met wat in draaien gaat. En dan, wanneer something niet gerecht is, boven dat,
dan word ik die een klein beetje aan de knieën aanvoeten. En dan weet je, moest wat terugstellen. En wanneer ik dat voert, dan word ik het doen en dan weet je, krijg wat mij met aanmakkelijk weer. En hij dacht dat we bloos de beste arrangement we kunnen hebben. Dat geval hem bloos zeggen. Wat ik niet wist is, dat ons oudste jong dat ook gehoord had. En hij is dan een beetje zo'n spoos had. So nu wordt hij niet gekans krijgen. So, ik wist dat niet. So deze zondag hadden we 12 mensen op een dash. En dat is dan die luidsmak. Wat hij weet hoe ik zette dat. En sommigen vroegen, hoe was je zitten? Maar ik zie niet kan zeggen. En dan van eenmaal dan ging ik daar bij mijn stoel staan en dan zei dat was eigenlijk wat krijg je zitten. Zo, mijn vrouw zat hier op een eng dash, ik zat hier. En dan is ons Donovan, Elroy zat voet door. En dan zijn de jaars, dan maakt de andere man verspreid. Wel, we hadden met onze kinderen een beetje geleerd wat we jaars hadden. En dat we weten dat eten eerst naar de jaarsstreetje. Dat is dan een beetje ere, met bescheidenheid wijzen. Maar dus, hij was al zo hungrig. En hij was sure dat we geen ander wat het half zo hungrig was als aan. En dat was ook zo. Hij regelde maar zoveel dat brokt met eten. Zo schwinn als we gedankt hadden. Dan had ik al twee weken een halve mul. En dan stak de meest met dat. Hij wilde zo schwinn doen. Dan had hij veel geraad het mul voor genomen als hij kon handelen. En zo'n drieën stak 2 weken. Dat kan hem nog meest afwaaien. Moest ik hem dus schwinn een beetje aan de knievoeten. Had ik dat echt gedaan, want hij wist dat je nog heel erg gedaan. En dan zag Elroy voet mijn hand in hem dashkomen. En zo proostelde hij los met 10 laag. En dus jong die wordt blij. En ik moest hem meest een beetje, moet dat theater, alles soft. En dan moest ik hem daar met de uitbeelden, dat ganse ding. En dan zei ik hem, Donovan, mij heeft het maar krijg, zo je gaan. En dat is een leer in het leven. Dat niet slecht gaan. Dus moest ik met traagstalen alles dat, weet je. Maar weet je, manchmal dan moet je bloos kleine dingen doen. Wat het je krijgt ten pas is. En wie weet ik wat het is. Maar wanneer we zo, ik heb geleerd van mijn ouderen, dat 's morgens je vangt niet je dagen aan, omdat je eerst Jezus vraagt en je krijgt helpen. De rechte ding, de rechte die doen. En Jezus kan even die ding, wat we niet kan recht doen hebben, die kan hij terugstellen, dat die worden recht zijn, want die is het opbouwen doen. Dat is wat God met ons wil doen. Hij weet dat, die zijn onvolkomen mensen. Dit zijn de kinderen, de jongeren, wat er gelijke challenge, die gelijke riddles in leven. Zie, een jonge kind wat er niet naar school gaat, die kan gewoon een riddle. Je weet wat ik meen met een riddle zijn, joh? Die weet gewoon wat ik meen daarmee. Wat de zin is, dat is wat er haast. Zo nu hadden we dus ook als dash en de oudere kinderen, die hadden alle eerder kleine riddles van je ander. En mensen kunnen immer smak beantwoorden. En dan is deze kleine feierjasje, die wel zo hier door maken dat gereed. 60 vraagt zij, en wie hoort de alle? Wo wijn dit dat chikkel, even weggaan, het krijgt dan eens de kok helpen. Ik wist voort. Ik weet krijg, wo een feierjasje kind denken dat. Mijn vrouw was ook. Maar de oudere schwester, die hadden niet een blaas hierbij. Ze zei, je meent aan Elroy, ik weet dat een riddle. Ik zei, zij heeft een riddle. Wel, Terry, ik was het maar zij. Ze kunnen dat bloos qua uitfiguren. En dan zegt ze bloos, wel, dat chikkel wil zich doodslaan. Doorheen. Zie, en een 5 jaar kap, du hast geen riddle niet. Dat is ganz klaar, want die gaan even een waagje wat ik gehoord heb. Dat was een zwaak erbij. Dat is alles. You know? En de stad schaft het. Maar wanneer ze dit alles zijn, dan is dat riddling als een zeer grote ding. En dat zijn beetje, wat een christelijke riddles had, wat een zeer fijn zijn. Bloos om die kap een beetje zo ophouden. Maar nu willen we naar de oudere kant checken hier. Die was zeer sterk. Een jongen is zo hoog als dit, en de nächste is zo hoog, en dat is zelfs die Ella. De meeste van deze zijn kleiner is de merkstad Ella. En dat alles is allemaal een verdrazzeld, weet je. Keiner weet wat. De een zegt 12 show, en de zegt 10. En die weet niet wat ene show zo verlozen is op een foto als de andere. Alles is met zo, check hem spiegel aan, is de neus nog scheef. En dat bothert het allemaal. Als een kleine pakkel, en dan wil ze hem dat wijzen, weet niet wat dat kunnen versterken. Dan ben je tape met bakken, wanneer je goed schaffen. Zo weet je, die zijn zeer bekend. En wie anderen, wie zijn dat niet meer. En wie geloven, wat maken ze zich zo groot van en al dat. Weet je, dan zijn ze nog clumsy, dat is het wat er veel wat de dingen doen, die hokken dan bij een stoel aan en dan vallen ze lang op de vloer aan.
en weten niet hoe wij ze bloos niet kennen in de stich komen. Dat is meestal van die stijlen en bijmen en lichtpasten die alle uitspringen in de eind. En dan zijn dat dat zijn zo'n wat groot of energy ha voor 15 minuten en dan moeten ze waar zich verholen. Dus die heeft tijden van energy. Maar die dat plus on en off. En dan zijn ze zeer meid voor 15 minuten en dan zijn ze wel rijden om 15 minuten je schijt geven. Zo, mijn voorraad wist dat. Even ik weer bij dat alle. En dan wil die beeld optassen. Dat is een kleine beeld wat je kan. En dan wondert mijn oudere broeder. Wo we daar niet bloos één van den leidt de tractor voor. En dan durven we niet tijd verkwozen bij hem voor met 2 jongens aan en her voor. Dan kan een op een stap blijven te met helpen en de andere weet. En mijn dad was, no. Deze 2 jongens, die kunnen rotsen voor 15 minuten en dan zit hij dat val. En dan moeten ze voor 15 minuten zetten bij mijn huis voor. Dan kunnen ze 15 minuten rotsen en dan zit hij dat ladig. Dan moeten ze voor 15 minuten zetten en dan kunnen ze weer uploaden. Dat is dus het zelf bij eind, wel we dat niet wegnemen, because dan kunnen we niet 800 beelden dag optassen. Dat meen ik. En mijn broer kan het niet gaan zijn, maar hij wist dat papa zijn woord weer het laatste doet en dit. Maar ik kan nu correct verstaan wat hij meent. Dat is correct als het schaft. Dit zijn die wat de meest adults zijn, opgewassen mensen zijn, maar niet gans. En dan zijn alle over zo verschroven. En meisjes zijn 2 jaar voorop, physically, van jongens. Dat is Ella. En dat is ook zeer frustrating voor beiden. En zo, wie moet eind een klein beetje zonf te behandelen, wanneer alles is dit. Nu willen we met van haar brein reden, van haar kop. De jonge groep, die kunnen goed 30 tot 45 minuten aan een arbeid zijn. No probleem. Maar als ze dat niet kennen, dan weten we eerst wat los te gaan. Er is een ganse research project nu buiten, wat wijst is dat van Kenia in de eerste 7 jaar van hun leven veel tv watchen doen, dan worden die niet kennen 30 tot 45 minuten aan één ding zijn, wanneer ze is 9, 10 en half zijn. Because dat tv dat alle 3 tot 5 seconden dat beeld am änderen. En wat 7 jaar oud dat die brein nog allemaal toenemen. Er zijn cells die walsen nog allemaal. En dan wat die brein zo geprogramd, dat hij alle paar seconden wel wat niet ha. En wanneer het niet door is, dan worden ze boord en zijn ze rein in orde met zichzelf, weet. So wat we willen doen is, en research wijst ons, dat een kind wat er niet 7 jaar oud is, zal niemals meer is 30 minuten een dag verder dat zijn. En same as van een computer. Dat zal really niet zijn. Wanneer meer tijd spenden, dan weet we, dan doen we niet het aanzien te de kinderen. Dit zijn die wat ik gleich je te studeren wat dat je woorden is. Wat we deden als kleine kinderen en alles in staat. De Bijbel is 2 drittel zo'n soort information. Het is correct de rechte tijd om je rindlich de Bijbel je geschichte doorstalen. En als je ene geschichte te vertalen, jeder vooruit moet, er zal veel geschichte hebben voor de kinderen. Die had de recht te weten hoe ik hergekomen zie. Is het goed of slecht? Als het correctelijk. Want slecht is, dat je laat leren hoe je het slecht weer. En hoe ik nu wat zes wat ha. Zie, ik zei te jullie dat mijn vader, wie een mens wat er never zien natuur verleren deed. Except eenmaal met de melkkoe. Wel, hij werd 13 zien voor de storm van kreeft. En dan deed zijn mama zich een jaar te bevrijden met een ompje rijmen. Beide van die vaders, mijn grootpapa's, die werden beide mannen wat er niemals in de natuur verleren deden. Als die 2 families toepvrije deden, dan waren er 8 teenage jongens op eenmaal. Weer 21 jaar. Dat is een grote show. En die vader weer rein geduldig te maken. Maar de laatste zich oprechtig bekeerd had. Dat ik manchmal zeer wild verder had. Ook manchmal nodig had. Maar hij wil geduldig voor de ganze zaak. En zo wat we willen doen is, we willen rein ganz klaar zijn op die ding. Wel, dat weer nog een ding. En dat weer dit. We hadden, die grootpapa's hadden beiden voordat wat ook karakter staat weer. En nach een grootpapa was er weer. Maar verder dat. So dat is nu ongeveer 6 generations 3. Dan waren er mannen en beide families, de Rijmers ook de Fries.
wat er van zeer dolle families komen. Den wordt never gestraft, ohne oja door, wordt er verwerkt je, wordt boddelen in kwakken. En dan werden er 2 jongens, een aan iedere familie, wat zich oprechtelijk bij kinderen reden, zeiden, dit wordt never waar van mij weer gedroogd worden. En dan vroeg hij God om dat generational zin te spoelen. En door dat hij dat gedaan heeft, zie ik nu zo gelukkig. Het is never te laat om die zin te zien leiden. Niemals. Op één ding weet ik. Elderen wat dat dal zit, want ze kennen je een optraatje. Die net kennen je, die al lang niet tegen alleen het. Wat die kennen je hebben wanneer leeftoelig zijn. Deze jonge mensen, die hebben nog met trouble met reddeling in de weg. En die kunnen nog niet alles correct terugstellen. Want dit meint voor dit, dat want niet correct klaar is, dan is het met zwaar, zoals die dan de veel start leren. Dit zijn ook die wat er veel doen, die krijgen mathematics, die krijgen te rekenen, zware dingen uit te figuren, dat krijgen zij. En dit zijn die wat de waarhoofd je gezicht willen hebben. En wie zijn de jansen wat niet dat willen geven. Nu willen we naar de ouderen kijken. Die 12, 13, 14 jaar. Die hebben zeer scherpe kap deze tijd. Maar die gleichen niet vars uitwendig te leren. Zowel we niet langer afstand geven te uitwendig leren. Maar ganz korte dingetjes, wat er veel mening hebben. Dat is wat we moeten hebben. En dan wel van die mening lezen. Because jede 5 woordje stroofje, dat leidt in een certain ganse kapitel aan. En dat is wat we willen hebben. Zowel we ons rein klaar zijn bij deze zaak. En daarna, ik denk wat ik wil zeggen hier is, dit zijn die wat er haastig in een scheiding mogen doen. Die doen zich niet in je terugdenken. Die hupsen verder te denken doen. En als het manchmal zeer onbeslepen zit. Wel we ganz geduldig zijn. Dan weer een vraag, oké, wat moet die dem entscheiding maken? Wat die doen bus zit, die weet ik wel. Had geen idee. Dan helpen we hen te leren, te denken, verder ze wat doen en zeggen, niet staan nog her. En dan schaft het veel beter voor hen. Deze mensen zijn die willen zeer jaren, die hebben problemen met samen bijdelen. Samen, die zich een ganse tovertruur zijn. En de oorzaak waarom dat some jonge mensen zijn, wat er rein niets kennen te mama en papa zeggen, oder te hem zinnen zullen leren is, because dat wordt plaatselijk een grote ploedermachine, ouder, die rijden zich voet zo op. Wel we ganz geduldig en dat laten zeggen. En dan willen we eind met helpen met dat. We willen tijd nemen, zoveel maal dat mijn vader moest tijd. En ze dat bloos, nu wil ik bloos proeven, nu wil ik een paar stunden nemen, we hebben dat maar goed doorgenomen. Ik wil iets aan Bibelvers geven, wat een stift dat een papier heb, dat een beetje nog groven. En dan willen we een dagen of 2 waren van reden. Mijn vader was zeer ernst met deze zaak. Hij heeft veel om anshalve, heeft hij de nacht der, ik heb knieën geleden. Heeft stunden hier en stunden doorgenomen met het woord Gottes. Bloos te zijn, wat is de goddelijke wijsheid wat ik hier kan bijeten? En waar ik het doen. Wel we nog beden. Himmlische Vader, we hebben alle opgaven hier gekregen. En de mensen wat hier in deze stoel zijn, die de opgave richt naar andere jonge mensen. En ik weet dat u ons mag vandaag zoveel klaarheid en wijsheid en moed geven, dat we onze jonge mensen, met wem u ons aanbevolen hebt, dat we denen kunnen dat geven, dat bijdelen, wat dien willen we zijn. Zodat die kunnen opwassen met een zeer vaste geloof in die. In Jezus' naam. Amen. Dank je.